Gert-Jan Verbeek biedt korkenbal in. Wat brengt hij je bij LJODK? Nou, ik heb voor de wedstrijd die aanstaande is, heb ik even een praatje gehouden over mijn werkwijze. En er waren wat vragen vanuit de sponsorgroep. En dat is gekomen doordat een buurman van mij hier voorzitter is. En die vroeg of ik een keer wat wou doen. En het is ook zo dat ik vroeger zelf gekomen heb, weliswaar niet in verenigingsverband, maar wel op school. Zowel op de lagere school als op het CIOS, waar Fop mijn docent was in spel en sport. Nou ja, die is een fervent korfbalaanhanger, ook vanwege zijn beide dochters. En vandaar dat ik het heel leuk vind om dit een keer bij te wonen. Het is dat ik vanavond toevallig tijd had. Dus het is zo gepland en het leuke is dat er ook heel wat op spel staat in deze wedstrijd. Heeft korfbal enige raakvlakken met voetbal? Ja, heel veel. De wijze waarop je opleidt, de wijze waarop jij een spelstrategie bedenkt om je tegenstander te verslaan. De wijze van verdedigen, want dan kunnen voetballers nog wel eens een voorbeeld aannemen. Dat heeft Co Adriaan al wel eens een keer aangehaald. Maar ja, en dan als je dan kijkt wat deze mensen, want ik hoorde net dat deze lui gewoon 4 keer in de week trainen. Nou, dat zijn gewoon 100% amateurs. Die gewoon een baan erbij naast hebben. Nou ja, wij zijn dan in de normale trainingsweek met 7 trainingsdagen trainen wij 7, 8 keer in de week. Maar ja, dan kunnen een heleboel voetballers hier toch wel een groot voorbeeld aan nemen. Vijf minuten van Raymond. Patrick Muurling. Wat een wonderbaarlijke wedstrijd. Ja, wij gaan gewoon eigenlijk een minder wedstrijd spelen. En 3 kwartier lang net al ons niveau halen. En ja, dat maakt het dus heel hartstikke moeilijk. En ja, de laatste kwartier toen kwamen we pas op ons niveau en kwamen we in de flow. En vonden doelpunt heel makkelijk, maar daarvoor werd het heel moeilijk voor ons. Het moesten er 10 bij komen, hè? Ja, dat mij wel sissen. We natuurlijk eigenlijk de hele wedstrijd achter de feiten naar rond. In de pauze dan toch wel leak. In de tweede helft reed ik de hele tijd achter de feiten aan. Kom je zelfs 4 goals achter volgens mij. En ja, dan moet je blij wezen dat er 24-22 op het scorebord stiert aan het einde. Dit was een wedstrijd die je winnen moesten, maar je had nog eigenlijk niet in. Dus hoe viel dat dan? Nou ja, veel goed, maar het eerste wat we nou eigenlijk zeker weten, dat is dat we niet nog een plak houden. Maar goed, wij hebben ook naar achter worden. De volgende week gaan we een wedstrijd om de achtste plak. En ja, daar maken we dan maar vergeten. Maar op dit moment veel te goed. Dat vind ik knap dat we dat red halen. Aan de andere kant, ja, we gaan ons doelstelling nog net halen. Dus daar geven we nog steeds voor.
Ja, dit is een stap in en dat weten we mij snel. En we gaan nog een tweede stap te gaan. Ja, eigenlijk nog meerdere stappen. Daarna nog 3 wedstrijden natuurlijk. Maar de volgende stap is Nick natuurlijk volgende week. En die is correct zo belangrijk. Hoe dan ook, die mag ik gewoon winnen. En ik jij dat nou correct dat Nick Flan had, maar daarom mag ik hem volgende week zeker winnen. Nick verliest, Joert. Je staat nu 3 punten voor. Bij winst ben je 5 punten los van hun met nog 3 wedstrijden te gaan. Ja, dat is, ik zei, het is correct zijn wedstrijd als Joert. Joert gaat nog op de plak spelen en na een week dan speel je nog op de eerste plak. En ja goed, Nick die krijgt dus ook nog tussen, dus er kan er van alles gebeuren in het lijst. Oh, wat weer spannend, jongens. Ja, dat is net goed voor ons hart. Maar ik vind dat we gewoon op strijdpunt terugkwamen en dat is het mooiste wat er is. Ja, het moest, Joert, hè? Ja, zo doen we dan de rest van de competitie, dan mij weer vrij uit spelen. Maar uiteindelijk zijn we deze wedstrijd moeten we winnen en kunnen we winnen. Dus we moeten gewoon vol ingaan en dan komt het wel goed. Ik vond dat we moeite hadden met de druk van deze wedstrijd, een aantal meisjes. En ja, ik denk dat we het even leren, maar we gaan nu zijn wedstrijd spelen. Nou, ik hoop dat we dat na een week weten hoe dat gaat en dat we dan beter beginnen in ieder geval. Je mag wat goede meisjes, hè, zijn die grenzers. Ja, gaan we zeker wel goede meisjes. Wint AZ de beker? Nou, in ieder geval hebben we nu de finale gehaald. We hebben een goede stap gezet. En we hebben als doelstelling ook gezegd, niet het halen van de beker, maar het winnen van de beker. Ik heb nu als voetballer 1 keer de finale verloren. Ik heb als assistent-trainer een keer de bekerfinale verloren. Ja, ze zeggen 3 keer scheepsrecht, hè? Dus dan nu als hoofdtrainer moet ik hem een keer winnen. Succes. Dankjewel. Dankjewel, Ergen. Ja.